Op het gemeentehuis van Smellingeloon heerst al jaren een angstcultuur. Ambtenaren worden intimideerd en onder druk zetten door haar leerlingjaanden. Geregeld resulteert dat erin dat mensen voortpest worden. Ambtenaren zeggen dat het gemeentehuis breed een probleem is en dat de top van het ambtelijk apparaat ervan wit en erom maaidocht. De wetterliedingsteuring in Haas is voorbij. Het lek is voen, zit in de haatwetterlieding van Vitens op het industrieterrein in Haas. Het lek ontstond om 20 uur achter van de morgen. En het gevolg weer dat in heel Noordwest-Friesland geen wetter uit de kraan kwam. Het illegaal meenemen van aaien is nooit volslijn vat te komen, dat zei het BFVW. Het Aroene weekend waren haast alle nesten van Liepen leeghellen in de Skrierzekrieten bij Schoenwarg. In totaal hadden die van meer dan 60 aaien meegenomen. Joen en vannacht droeg en een temperatuur van 7 graden, dus die een zwakke zuidwestenwind. Morgen is nog bewolking, middags komt de zinnen erbij, het wordt 17 graden. De zuidwestenwind is matig onkrachtig.